ontspannen allemaal. We gaan een rustiger hatha yoga lesje doen vandaag. Ook weer back to basics, dus alternatieven waar het mogelijk is. Dus luister goed naar je lichaam, wat je nu op dit moment nodig hebt. En kom maar zitten in jouw zithouding. En ook dit doe je zodanig dat jij er goed recht op, maar ook ontspannen kan zitten. Sluit je ogen. En adem een paar keer diep of met een zucht uit. Ga met al je aandacht naar je lichaam. De gevoelens die er zijn. De gedachten die voorbij drijven. Maar blijf met aandacht bij jezelf. Voel bewust het lichaam. Hoe het rust op de grond. Voel die raakpunten, ook al zit je op een deken, op een kussentje. Wat zijn de raakpunten met de grond? En op die plaatsen voel je jouw lichaamsgewicht aan. Verder hoef je met die ervaring lichaamsgewicht niets te doen. Ga met aandacht naar je aangezicht. Voel bewust je voorhoofd. De spieren rond je ogen. De kaken. En de tong. En je aangezicht mag helemaal ontspannen. Wees je bewust van je hoofd, de huid op je schedel, van je voorhoofd tot aan je nek, mag zacht worden. En ontspannen. Voel bewust jouw nek. Hoe voelt het aan op dit moment? Kun je diep in je nek wervels voelen en dan rond je wervels de spieren? Kun je het gewicht van je hoofd voelen dat op de ruggengraat rust, net daar boven je nek? Of wordt je dat helemaal niet gewaar? Is je nek een neutrale plaats? Hoe dan ook, er is geen juist of verkeerd. Dus het gaat om het bewuste aanvoelen. En ze laten je aandacht nu glijden naar je schouders. Voel bewust je schouders. Ook hier ga je eens proberen diep in je schouder te voelen. Dus alleen maar visualiseren hoe je bovenarm in de schouderkom rust.
je sleutelbeenderen, aan de achterkant je schouderbladen. Die mogen zwaar en ontspannen zijn. Je glijdt nu met je aandacht over je bovenarmen, ellebogen, onderarmen, naar je handen die op je benen rusten of in je schoot. Voel het gewicht van je handen. En met aandacht naar je borst. Voel hoe je borstkas beweegt omdat je ademt. Ook je buik beweegt mee. We gaan nu eens diep in je buik. Misschien kun je voelen hoe de buikorganen wat dieper in het bekken kunnen zakken als je je buik ontspant. Voel ook bewust je rug. Begin bovenaan bij je schouderbladen. Langzaam ga je met je aandacht naar beneden glijden. Tot aan je bekken. Je zitvlak. Je heupen. Ook hier kun je visualiseren hoe je bovenbenen in de heup komen rusten. En je benen zelf, je bovenbenen over je knieën, je onderbenen naar de voeten. Voor we naar een ademoefening gaan, wil je misschien je lichaam in een iets andere houding brengen. Een klein beetje bewegen of misschien is het net goed. Op deze manier, zodat je lichaam je niet hoeft af te leiden door je signalen te geven dat het begint op te spannen. En dan ga je met aandacht naar je adem. We gaan vandaag de getelde ademhaling volgen. Ik ga de adem voor jullie tellen. Als dit te traag of te snel is, volg dan jouw eigen ritme. En forceer ook, zeker bij de ademhaling, niet. Adem rustig uit. Voor ons adem in 4, 3, 2, 1. Houd je adem. 4, 3, 2, 1. Adem uit. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Lege longen. 4, 3, 2, 1, adem in. 4, 3, 2, 1, adem houden. 4, 3, 2, 1, adem uit. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, lege longen. 4, 3, 2, 1.
Adem in. 4, 3, 2, 1. Houden. 4, 3, 2, 1. Adem uit. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Lege longen. 4, 3, 2, 1. Adem in. 4, 3, 2, 1. Houden. 4, 3, 2, 1. En uit. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Lege longen. 4, 3, 2, 1. Laatste keer in. 4, 3, 2, 1. Houden. 4, 3, 2, 1. En uit. 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Lege longen. 4, 3, 2, 1. Adem verder je eigen ademritme. En blijf je adem vertragen. Rustig uit. Adem diep in. En met een zucht weer uit. Voel bewust je hoofd, schouders en armen. Voel je romp, bekken, benen en voeten. En laat je rust je ogen dicht. Als je zithouding voor een stuk toch losmaakt en je voeten voor jou plaatst. Zit je op een kussentje, kom er dan even vanaf voor een beter evenwicht. Omklem je knieën, grijp dus je onderarmen, ellebogen of bovenarmen vast. Je zit zo rechtop mogelijk, schouders laag. En voor bij de eigenlijke houding komen, gaan we de kin richting knieën rekken. Om de nek wat te strekken. Dus de schouders doe je zachtjes weg van je oren. Ontspan goed je kaken. Heb nu aandacht voor je lichaam. Wat je niet hoeft op te spannen, mag ontspannen. En dan richt je langzaam je hoofd weer op. Schouders wat bijschikken. En dan ga je op je tenen steunen. Je wandelt richting zitvlak. En dan kun je één voor één de voeten losmaken van de grond. Of je laat de grote tenen bijvoorbeeld op de mat rusten. Zorg ervoor dat de schouders ontspannen blijven, dat ze niet omhoog getrokken worden naar de oren. Dus je zit zo rechtop mogelijk, je balanceert op een zo klein mogelijk stukje van je zitvlak. En je kunt je adem volgen in deze houding. Je adem in je buik. Je voelt je buik wat aanduwen tegen je bovenbenen. Die houding van een bevrijde wind
Masseert ook je buikorganen. En elke keer als je aandacht wordt afdwaald, dat er gedachten komen, geluiden zijn, merk het alleen bewust op. Verdiep er niet in, duw het ook niet krachtig weg. En breng je aandacht rustig terug naar je lichaam in deze houding. En dan kom je langzaam uit de houding. Plaats de tenen even neer op de mat, je voeten volledig. Je maakt je armen los. En je komt terug in je zithouding. Dus als je dan net op een kussentje zat, mag je dat gerust ook weer doen. Zo recht op mogelijk. Armen ontspannen, je handen op je knieën, benen of in je schoot. Trek nu je kin wat in. Breng het ook wat lager, zodat je nu een lange nek maakt. Ook dit forceer je niet. Als je eerder geneigd bent om je hoofd naar voren te laten hangen. Een beetje intrekken. Dat jij het gevoel hebt, ik heb een lange rechte nek. Dus voor iedereen is dit gevoel anders. En vanuit het lange nek laat je je hoofd naar voren hangen. Alleen even laten hangen. Dus je kin trek je nog steeds een beetje in. Wat maakt dat je rug ook langer blijft en alleen je hoofd naar voren hangt. Kun je langzaam je hoofd van rechts naar links draaien. Dus we maken geen halve cirkel, maar we draaien het hoofd in vooroverhangende houding van rechts naar links. Je onderkaak is goed ontspannen, dus die beweegt mee met de zwaartekracht. Blijf met aandacht bij je nekwervels. Voel en visualiseer ook hoe die wervels jouw nek van binnen masseren. Geniet van deze innerlijke massage. Laat die bewegingen langzaam op jouw moment in het midden stilvallen. Richt je hoofd wervel voor wervel terug op. Dan gaan we ook nog heel zachtjes, zijn nog steeds aan het begin van de les, volledig torsen. Die handen scharnieren op de benen wat mee. Dus we zetten de handen niet op de grond, maar die blijven op de benen. Eén hand kan wat afduwen op de knie. We gaan dit op ademhaling doen vandaag. Adem rustig uit. Adem in, maak lengte. En met die lange rug tors je naar links. Adem uit.
terug naar het midden. Uit, torsen met zo lang mogelijk rug naar rechts. En kom je terug naar het midden, schouder blijven goed laag. Uit, torsen naar links, je rechterhand kan wat afduwen op de rechter knie. En telkens naar het midden. En met lange rug, torsje opzij. En adem je uit. Volg deze beweging op je eigen ademritme. We zijn links begonnen. We gaan nu van rechts komend. Afrondend, inademen, draaien dan terug naar het midden. Voel even na. Je rug bewust voelen. Breng dan je handen bij elkaar en wrijf ze goed warm. In plaats van je handen over je ogen, ontspan je schouders. En kijk in je donkere handpalmen. Adem diep in. En uit. Wrijf over je ogen, rond je ogen, als je dat goed vindt, tenminste, op je aangezicht. Strenger dan de vingers in elkaar, trek je eens uit. En dan kan je ook de zithouding losmaken. De voeten losmaken. Een paar keer de voeten naar buiten cirkelen. En een paar keer naar binnen. En schud de voeten ook even uit. En dan ook masseren over je voeten. En dan kom je op handen en knieën. Met de polsen onder de schouders op schouderbreedte. Je knieën onder de heupen op heupbreedte. Ook de voeten op heupbreedte. We gaan de klassieke kat-koehouding doen. Adem rustig uit. Duw de schouders weg van je ogen. Inademend begin je bij het staartebeen omhoog te krullen. Navel richting mat, open je borst, kijk naar voren. Met je ogen misschien schuin omhoog. Uitademend kantel je bekken. Rond, rug je de handen in de mat en breng je kin richting borst. Inademend staartebeen krul omhoog. Open je borst, kijk naar voren, schuin omhoog. Uit, bekken kantelen, handen in de mat, rond de rug in je kin richting borst. Doe dat op je eigen ritme. Buig eventueel je armen
Tijdens die overgang om je borst goed open te houden, om je schouders wat neer te rollen. Probeer het eens uit wat het verschil is als je naar de holle rug gaat, om de armen een beetje te buigen. En ook naar de bolle rug is. Je bekken kanten en ronde rug. En dan helemaal op het einde pas je armen weer strekken. Laatste keer op jouw uitademing de ronde rug. En dan kom je terug in een neutrale houding met de rechte rug. We gaan nu torsen vanuit deze houding. Let erop, je staart erin trekt naar achter, je kruin naar voren. Dus je blijft naar die plek tussen je handen kijken. Om een lange nek te krijgen, tenminste als je terug bent in het midden. Straks kun je met jouw aangezicht, met jouw blik, jouw rechterhand volgen. Adem uit. Inadem en breng je langzaam je rechterarm omhoog. Alleen als het van je nek gaat, blijf naar je rechterhand kijken. Uitademen, langzaam terugtorsen, je rechterhand onder je linkerarm schuiven en op je linker schouder leggen. Inademen, langzaam open torsen. En uit, langzaam onder doorscheppen en jezelf een knuffel geven. Langzaam open brengen, zo ver als het met gemak gaat. Niet forceren, ga niet helemaal omhoog. Als je last hebt in je schouder, breng dan je rechterarm een klein beetje maar opzij. Laatste keer uitademen, het onderdoor. Inademen, zet je dan je rechterhand terug op de mat. Adem diep uit. Inademen, ga nu je linkerarm langzaam omhoog. Uit, schep je onder je rechterarm door. Met je linkerhand op je rechter schouder. In langzaam omhoog. Dus als je last hebt van je schouder, breng je linkerarm opzij. En scherp onderdoor. En openen. En uit. Torsen. Laatste keer. En dan plaats je de linkerhand terug op de mat. Kom dan op je hielen zetten of pak een blokje of een kussen tussen je voeten of onder je wreef. Dekentje tussen zetvlak en hielen. Belangrijk is dat je deze diamanthouding goed rechtop kunt zetten, maar je goed kunt steunen. Dus als je niet op je hielen kunt zitten, is het beter om boven te zitten dan nu iets te forceren. Hetzelfde geldt dus voor je knieën. Als je je knieën niet zoveel kunt plooien en daardoor niet op je hielen kunt zitten, ga boven zitten. 1, 2 kussens, maakt niet uit, maar respecteer de grens van je lichaam. We gaan de rechterpols achter de rug grijpen. Dus je brengt de handen achter de rug en grijp je rechterpols vast.
Op je schouders langzaam naar achter. Laat de armen ontspannen hangen. Dus ze zijn niet helemaal gestrekt. Je rug is recht. Dus je staart erin trekt omlaag en je kruin omhoog. Belangrijk in deze dynamische vorm van de yoga mudra die we gaan doen is dat je je buik, je rugspieren en je bekkenbodemspieren gaat gebruiken. Elke keer als je inademt en je straks rechtop duwt, heb je die buik, rug en bekkenbodemspieren nodig. Adem diep uit. Volgens inademen. Lange rug uitademend, buig je voorover. Zo ver als het gemak gaat, als het kan, tot je voorhoofd op de mat eventjes rust. Spieren krachtig opspannen en je langzaam rechtop duwen. Oké, we blijven terug even in de diamanthouding. Heb je nu het gevoel gehad dat je je knieën meer wilt spreiden om gemakkelijker te buigen? Doe dat dan. De knieën kunnen gerust gespreid zijn, zelfs zo breed als de mat. Adem uit. Inadem, het kruin trekt omhoog. Uitadem, het buig je langzaam naar voren met zo lang mogelijk rug. Eventueel je voorhoofd de grond raakt of een blokje. Spieren krachtig opspannen. En je langzaam rechtop duwen. We gaan dat dus dynamisch doen. Uitademen telkens. Beheers vooroverbuigen. Ook hier voel je je spieren hoe langzamer je buigt. Hoe meer je spieren activeert. Rechtop komen. Je kaken blijven goed ontspannen. Kin telkens een beetje intrekken om ook die lengte in je nek te behouden. Een kinderlijke nieuwsgierigheid blijven voelen. Welke spieren gebruik je? Voelt het aan om ze te gebruiken? Reageert je lichaam erop? Maar ook hoe reageert je geest erop? Probeer niet te veel in één keer te doen, maar waar je aandacht naartoe gaat, om dat te volgen. De laatste keer inademen, op jouw ritme oprichten. En maak dan langzaam je handen los. Laat je handen rusten op je bovenbenen. En dan gaan we langzaam rechtop staan. In de tijd. Lees je tenen goed in de mat. En de voeten waren eventjes wat langer in deze houding met de tenen naar achter. Dus we gaan de voeten nu ook goed loscirkelen. Begin met één voet. Langzame cirkels. Eén kant. En ook naar de andere kant cirkelen. En dan plaatsen we de voet met een stevig stapje neer.
cirkel ook de andere voet los. Grote cirkel, lange voet zo. En ook naar de andere richting. En dan plaats je de voet met een stevig stapje neer. Je staat in een kleine spreidstand. Je gaat zwaaien met de armen, dus zorg ervoor dat je plaats hebt. Armen goed los. En als je begint te draaien, zwaaien die armen dus los mee. Die handen kunnen aanduwen, aantikken. Eerder tegen je lichaam. Hoofd draait mee, je ogen kunnen meekijken. En je doet dat zo snel of traag als het voor jou goed voelt. En dan laat je de beweging langzaam, heel langzaam, in het midden stilvallen. Dus helemaal op het einde komen. De armen vanzelf tot stilstand. Neem opnieuw de tijd om even na te voelen. Dus dan is er zo'n leuke tinteling in de armen. Voel hoe je voeten stevig in de mat staan. Als je last zou hebben in die berghouding, in je onderrug, kun je altijd je benen een beetje buigen, waardoor je je bekken kunt kantelen en je onderrug dus niet zo druk opkomt. Ook nu is je kin een klein beetje ingetrokken, nog wat lager gebracht, een typische dubbele kin, om een lange nek te maken. Je buik is zo ontspannen mogelijk. Die armen hangen heel los. Adem rustig uit. Voel je voeten diep in de mat. Adem diep in je kruin, recht omhoog. Adem diep uit. Adem in, kruin trekt omhoog. Adem diep uit. En laat de ademhaling weer los. Laat die haar natuurlijke gang gaan. Breng handen voor het hart tegen elkaar. En denk eens even over na en formuleer het voor jezelf. Waarvoor je vandaag dankbaar bent. Adem diep uit. Inadem en breng je armen boven het hoofd. Rek je eens uit. Open dan je armen zijwaarts uit. Adem en laat je ze zakken. Knip je ogen zachtjes open. Breng je voeten iets dichter bij elkaar. En stap met je linkervoet een grote stap naar achter. En draai je linkervoet opzij. Jouw hielen zijn nu op één lijn, ongeveer. En de benen blijven gestrekt. Dus hielen ongeveer op één lijn. Linkervoet opzij, rechterwijs naar voren. Benen blijven gestrekt. Driehoekhouding. Als je een blokje in de buurt hebt, of een boek, mag je die altijd straks gebruiken, mocht het nodig zijn. Voor de spieren meer te gebruiken, heb je dat blokje niet nodig. Maar zorg ervoor dat je binnen de grenzen van je lichaam blijft. Breng de armen op schouderhoogte. Kijk door je rechterhand heen.
Je rechterhand rekt ver weg. Weg, weg, weg. Je gaat het bekken niet kantelen. Alleen je romp. Je rechterhand komt op je rechterbeen. Je linkerhand gaat omhoog wijzen. We komen terug langzaam omhoog en blijven hier niet. Oké. Nu gaan we dat langzaam doen. Laat je armen zakken. Breng je rechterhand op je rechterbovenbeen. Je linkerhand op je linkerheup. Dus je weet nu waar je linkerheup naartoe wijst. Dat is naar links of linksboven. Dus je bekken kantelt niet naar voren. Je romp ook niet. Je romp blijft mooi opzij gedraaid. Je gaat nu met je rechterhand richting rechterknie schuiven. En misschien verder. Je merkt, je hebt waarschijnlijk jouw linkerheup nu goed op zijn plaats gelaten. Kom terug omhoog. We gaan dat nog eens doen met armen eerst op schouderhoogte. Als het gaat voor je schouders. En anders kruis je je armen voor de borst. Kijk op je rechterhand in. Die rechterhand rekt ver weg. Linkerheup blijft op zijn plaats. Nu kantel je om. Rechterhand op je rechterbeen, waar het met gemak kan. Je linkerarm kan omhoog wijzen. Als dat lastig is voor je schouder, linkerhand op je, op je linkerheup. Of achter de rug laten hangen. Waarom achter de rug? Omdat dan je borstkas open kan blijven. De bedoeling is om je borstkas te openen. Navel een beetje intrekken. Bekkenbodemspieren kun je stevig opspannen. Je kijkt opzij, je kijkt omhoog, wat oké is. Je kunt ook omlaag kijken naar je rechterhand. Adem uit. Krachtig nu de bekkenbodemspieren opspannen. Je langzaam oprichten. En dan staan je armen laten zakken. Buig eens eerst je rechterbeen nu. En stap naar voren. Eventjes de benen uitschudden. En dan gaan we hetzelfde doen aan de andere kant. Dus je stapt nu met je rechtervoet een grote stap naar achter en je draait die rechtervoet opzij. Je benen zijn gestrekt en de hielen ongeveer op één lijn. Je armen breng je op schouderhoogte. Je kijkt door die linkerhand heen. Dus we gaan er weer een verschillende stappen doen. Linkerhand reikt ver weg. Bekken blijft op zijn plaats. En dan kantelt je om. Je linkerhand op je linkerbeen. Je rechterarm omhoog of achter de rug. Oké, langzaam terug omhoog komen. Zet de handen op je heupen. En je rechterhand op je heup, je linkerhand op je linkerbovenbeen. Dus rechterheup wijst opzij of omhoog als je straks buigt. Je linkerhand schuift langzaam naar je linkerknie. En als het kan, iets verder. Rechter schouder wijst omhoog. Oké, langzaam terug omhoog komen. Onthoud die houding van je bekken. Adem terug op schouderhoogte. Kijk over je linkerhand in. Benen blijven goed gestrekt. Linkerhand wijst ver weg. En daar kantelt nu je romp, linkerhand op je linkerbeen. De rechterhand kan omhoog wijzen. Of rechterhand op je rechterheup. Of achter de rug. De rechter schouder wijst omhoog. Gelijk in welke houding je bent met je armen. Bekkenbodemspieren opspannen. En jouw beenspieren om stevig in die houding te blijven. Navel wat intrekken, lengte in de rug. Adem uit. Bekkenbodemspieren krachtig opspannen.
Langzaam rechtop komen, armen op schouderhoogte. En je armen laten zakken. Buig je linkerbeen en stap langzaam naar voren. Benen even uitschudden. En kom terug in de berghouding. Kleine spreidstand. Sluit je ogen als het kan en anders kijken naar een punt schuin voor je op de grond. Armen hangen los. Ontspan je buik en je zitvlak. Adem diep uit. Inademen, trek je kruin omhoog. Adem diep uit. In lengte in de rug. En diep uit. Laat de ademhaling dan weer los. Verstrengel de vingers in elkaar. Kijk naar je handen. We gaan in en uit deze houding komen, of deze oefening eigenlijk, een kriya-oefening met bepaalde ademhaling. Daartussen adem je rustig verder door. Je kijkt alleen naar je handen als het met gemak kan. Voor je nek, anders kijk je straks gewoon vooruit met je hoofd. Adem uit. Inademend breng je langzaam je armen voor. Lichaam omhoog, op hoogte van de borst, draai je handen, handpalmen omhoog. De schouders blijven nu goed laag, adem rustig je ritme en je torst langzaam van rechts naar links. Waarbij je dus als het kan voor je nek naar je handen kijkt. Doe dat traag, je voeten blijven stevig op hun plaats, de kaken blijven goed ontspannen. Heb je last in je schouders, kruis dan je armen voor de borst. Je blijft vloeiend en rustig ademen. Dat is een teken voor jou dat je binnen de grenzen van je lichaam blijft. Als je rechts begonnen bent, ga je van links of omgekeerd afronden door naar het midden te draaien. En op je volgende uitademing laat je armen langzaam zakken. Poorten van de borst, draai je handen. Blijf nog even naar je handen kijken. Eerst maak je handen los. En dan richt je langzaam je hoofd op. Voel diep in het lichaam. En kom dan nog eens in een grote spreidstand. Dus maakt niet uit, daarom dat we nu niet van voren gaan beginnen, in welke richting hij gaat draaien. Dus iets breder dan die kleine spreidstand van net in de berghouding. We gaan een dynamische beweging doen. Je grijpt jouw rechterpols achter de rug. We gaan dus langzaam beginnen. We gaan dus eerst zonder ademhaling doen of zonder een bepaalde ademhaling. Draai je linkervoet naar buiten. Buig je linkerknie. Je knie wijst in dezelfde richting als de tenen.
Je romp buigt naar voren. Je hoofd wijst richting linkervoet. Bekkenbodem krachtig opspannen. Rug- en buikspieren gebruiken om je terug recht op te duwen. Dan strek je jouw linkerbeen. Je draait je voet naar voren. Je draait je rechtervoet naar buiten. Knie gaat altijd in dezelfde richting als de tenen. Je buigt je romp boven je rechterbovenbeen en je hoofd reikt richting rechtervoet. Bekkenbodemspieren, buik- en rugspieren gebruiken om langzaam op te duwen. Strek je rechterbeen, draai je rechtervoet naar voren. Dan gaan we dat op ademhaling doen. Adem uit. Vervolgens eerst inademen, lengte in de rug. Draai je linkervoet naar buiten, uitademend. Been buigen, voorover buigen. Inademend, langzaam beheerst oprichten. Been strekken, voet draait naar voren, uitademend. Je rechter voet naar buiten, knie in dezelfde richting, je buigt. Boven je rechterbeen. Inademen, telkens rechtop komen. Wisselen, uitademing. Buigen van je benen, voorover buigen. Doe dat langzaam, als het voor jou te snel gaat op jouw ademritme. Doe die oefening dan los van de ademritme. Het is belangrijk om je spieren te gebruiken. Beenspieren, je rug, buik- en bekkenbodemspieren. We zijn links begonnen. Dus gaan we nu van rechts komend afronden. En op jouw eigen ritme. Je mag dan je rechterhand loslaten. Kleine spruitzand, dan eens even navoelen. Voel opnieuw diep in je lichaam. Met die kinderlijke nieuwsgierigheid. En dan kom je op je buik liggen. Met je handen onder de schouders en je voorhoofd op de mat. De grote tenen zijn tegen elkaar. Je schouders rollen naar achter, weg van de oren. De armen zijn zo dicht mogelijk bij het lichaam en je ellebogen wijzen omhoog. Zijn de onderarmen op de mat, dan schuif je handen richting borst om die ellebogen naar hoog te doen wijzen. Je gaat de statische houding van de cobra houding doen. Degene die de eerste week de les meegevolgd hebben, weten dat we goed trekken aan de handen om je borst naar voren te trekken. Adem eerst rustig uit. Inadem, schuift je kin over de mat. Hoofdromp oprichten en trek de handen naar achter. Dus je borst trekt naar voren. Waardoor je die rugspieren gaat gebruiken. Je last in je nek. Kijk eerder naar de mat en niet naar voren. Blijf ademen. Nog één uitademing. Adem in, open je borst.
schouders. Uit. Ga je eens met je voorhoofd op de mat liggen. Naar je hoofd, naar rechts of links draait. Je armen naast je lichaam, handpalmen omhoog. Voeten wat verwijderd van elkaar, laat de hielen naar buiten vallen. En adem wat dieper in je buik. Adem diep uit. Laat de handen langs en terug onder de schouders. Duw je recht op handen en knieën. Heb je een dekentje bij de hand, kun je dekentje nu onder je linkerknie leggen als je dat wilt. In die, voor de duifhouding, we gaan de actieve duifhouding doen. Breng jouw rechterknie tussen de handen. En je rechtervoet aan de buitenkant van je linkerknie of de linkerbuitenkant van je mat. En met jouw linkerbeen schuif je naar achter zo ver als het gemak gaat. Je brengt je vingertoppen nu rechts en links van je mat. Want je gaat het oprichten. Als dit te ver is, leg gerust een blokje of een kussen of een deken onder je rechterbovenbeen. De borst blijft geopend. Je kunt met de vingertoppen blijven steunen op de mat. Of je kunt je armen openen. Je vingers verstrengelen achter de rug. Dus gebruik hoe je buik, je rug. En je bek- en bodemspieren. En langzaam plaats de handen terug voor je op de mat. Krul de teen van je linkervoet in de mat. En schuif met je linkerveen langzaam naar voren. Van je rechterknie naast je linker. Als je een dekentje gebruikt voor je linkerknie, wil je dat misschien nu ook voor je rechterknie doen. En jouw linkerknie tussen de handen. Jouw linkervoet aan de buitenkant van de rechterbuitenkant van je mat. Met je rechterbeen schuif je naar achter. Zo ver als met je mat. Plaats de handen opnieuw aan de buitenkant van de mat. Je richt je op zo ver als met je mat gaat. Zijn dat de handen vooraan de mat? Helemaal oké. Leg je iets onder je linkerbovenbeen. Doe gerust om je te ondersteunen. Elke houding met gemak. Blijf je op je vingertoppen steunen of open je de armen. Of verstreng je de vingers achter de rug in elkaar en strek je armen je. Volgt jouw lichaam op dit moment. Plaats de handen langzaam voor je weer op de mat. Krul de tenen van je rechtervoet in de mat en schuif je langzaam naar. Je linkerknie naast je rechter. En dan kom je zitten met gestrekte benen. Je zit vlak trekken naar achter. Je
En zit zo recht op mogelijk. Haak je duimen in elkaar. Gebruik opnieuw je buik en je rugspier om recht op te zetten. Dus je kruin trekt omhoog. Staart de benen laag. Adem uit. Inademend ga je armen omhoog boven het hoofd. Uitademend buig je vanuit je bekken naar voren. Zo ver als het met je maar gaat, je handen laat je rusten op je benen of voeten, waar ze vanzelf terechtkomen. Je laat je hoofdje rust hangen. Misschien wel even je hoofd ondersteunen met je handen, door een blokje of kussen. Laat het lichaam toe nu helemaal te ontspannen. En een beetje dieper in je buik ademen helpt om op je rug wat meer ruimte te geven. Die spieren die nu gebruikt werden in de vorige houdingen te doen ontspannen. Adem diep uit, buig misschien een millimeter meer door. Haak de duimen terug in elkaar en met ronde rug, wervel voor wervel. Richt je terug op. Je armen terug boven het hoofd trekken uit. En laat de armen zijwaarts weer zakken. Buig dan je benen en kom liggen op je rug. Onze laatste houding. De brughouding, nu deze keer niet ondersteund. De voeten zijn op heupbreedte. De hielen zo dicht mogelijk bij het zitvlak. Je armen naast het lichaam. De handpalmen omlaag. Adem diep uit, duw de onderrug aan tegen de mat. Inademend komt het bekken omhoog, volgt de rug zo ver als het met gemak gaat. Goed op die schouders steunen, dus die schouders komen wat dichter bij elkaar. Gemakkelijker is dat als je handen onder het zitvlak in elkaar kunt haken of je vingers kunt verstrengelen in elkaar. Maar dat is niet zo evident. Dus je schouders wat naar binnen draaien. Zodat je op je schouders steunt en niet op je nek. Erken richting borst. En duw zachtjes je bekken omhoog. Krachtige bovenbenen. Ontspannen buik. Ontspannen aangezicht. Adem rustig uit. Inademen, duw zachtjes je bekken omhoog, maak de handen los. Mochten die verstrengeld zijn, rol langzaam, wervel voor wervel af op de mat. En nog twee keer op en af rollen, een ademhaling. Inademen, rol je omhoog. En uit, weer wervel voor wervel omlaag.
één keer op jouw ademritme. Kun je benen uitstrekken en kom je één shavasana. Dan pak ik gerust bij wat je nodig hebt om je lichaam warm te houden. Je voeten zijn aan het verwijderen van elkaar. Tenen vallen naar buiten. De armen zijn het verwijderen van het lichaam. Bij handpalmen omhoog richting plafond. En ademen een diepe zucht uit. Voel in het lichaam. Welke sensatie je ook waarneemt, neem ze bewust waar. Voel het raakvlak met de grond. Wees je bewust van de aarde onder jou. De aarde die jouw lichaam draagt. Laat het toe om gedragen te worden. Voel bewust in je voeten. Je onderbenen omhoog naar je knieën. Voel doorheen je bovenbenen naar je heupen en het hele bekken. Voel doorheen je buik. Doorheen je borst. Doorheen de hele ruggengraat van je staartebeen tot aan de bovenste nekwervels. Voel in je rug. Doorheen je schouders. Bovenarmen. Ellebogen. Onderarmen. Polsen. En handen. Voel je keel, de nek, het achterhoofd, de bovenkant van het hoofd, het voorhoofd, twee wenkbrauwen, het punt tussen de wenkbrauwen, ogen, neus, lippen, tong, kin, kaak, slapen,
en oren. Voel in het hoofd, in je schouders en armen. Voel in je hele rug, bekken, benen en voeten. Voel in je lichaam. Met je aandacht naar je ademhaling. Voel je adem vrij vloeien, zonder dat je iets hoeft te doen. Adem dan diep uit. Adem diep in je buik. En met een zucht weer uit. Raakpunten met de grond. Voel bewust je hoofd. Schouders en armen. Voel bewust je romp, bekken, benen en voeten. En beweeg langzaam je vingers, je tenen, je handen en je voeten. Breng de voeten terug samen, streng de vingers in elkaar, breng je armen boven en achter het hoofd. Rek je uit, span nog eens even heel je lichaam op, misschien nog eens schreeuwen, zuchten of uitblazen. En ontspan, breng je knieën richting borst. Omstrijd met je knieën. Schommel een paar keer van rechts naar links. En laat die bewegingen langzaam terug stilvallen. Maak je handen los, plaats de voeten neer. Draai op je rechter of als je liever hebt, linkerkant. Maak een bolletje van jezelf. Neem de tijd om nog even na te voelen. Als je er klaar voor bent, dan kun je langzaam recht opduwen in de zithouding.
We gaan nog eens zo recht op mogelijk zetten. Adem diep uit. Inademend rol je de schouders naar voren en omhoog. Uit naar achter en in naar voren en omhoog. Uit naar achter en inademend breng je armen boven het hoofd tot de handen elkaar raken. Uitademend breng je handen voor je hart. Span je schouders en rustig verder door. Kantel je hoofd naar je hart toe. Wees dankbaar. Dankbaar dat je tijd neemt voor jezelf en voor je lichaam. Adem diep uit. Inadem en richt je hoofd langzaam op. Knipper je ogen zachtjes open. Zeg dankjewel en namaste.